Hallo vrienden, welkom bij Ik Bedoel Op Je. We gaan vandaag een energiereading voor je doen en we gaan een keer beginnen met een Total Opposition. Dus van dit deck. Dat laat alles van twee kanten zien. We gaan eens even kijken wat de energie is. Energie-universum. En we hebben de Wheel of Fortune. Wauw. In positieve uitvoering. Hele mooie energie. En de Wheel of Fortune is dat er allemaal dingen zijn die zijn aan het omdraaien, die zijn aan het veranderen. Er is een hele grote verandering in de lucht. Nog een kaartje universum. Voor die verandering. Die positieve verandering die in de lucht hangt. En we hebben een doorbraak. Hele mooie energie. De 8 van staven. Je ziet hier een persoon die gaat dwars door het hek heen. Ja, een doorbraak. Een doorbraak ergens in. Het is een totale verandering die er plaatsvindt. Omdat je een doorbraak hebt in je leven. En we hebben de maan. Ook in de positieve uitvoering. Ja, alles wordt in het licht gezet. Wat een prachtige energie. Ja, deze hond is helemaal wit. Hele prachtige energie. Dus iets wordt volledig in het licht gezet. Het is een hele grote doorbraak. Een hele grote verandering die er plaatsvindt. En je hebt de 4 van bekers. En je ziet hier een vrouw die had 4 bekers en ze is deze bekers aan het lijm. Je probeert dus oude dingen weer goed te krijgen. En je hebt hier de hangman. En dus, ja, je zit ergens helemaal in vast. Dus je probeert dingen te herstellen in een situatie die helemaal vast zit. Dus je bent alles aan het omdraaien, aan het veranderen, in het licht aan het zetten om een hele grote verandering te laten plaatsvinden in je leven. Want we hebben de 7 van munten. En je ziet hier een persoon en die heeft eigenlijk alles, maar ze is ontevreden. Dus je bent ergens ontevreden over. En je hebt de 5 van Pentacles. En die heb je weer in positieve uitvoering. En je ziet dus hele mooie energie. Je ziet hier een vrouw en ze is afgebeeld als een zwerver. Maar ze staat volledig in het licht van het universe. Je biedt je liefde aan. Hele mooie energie. En je hebt rechtvaardigheid. Iets wordt helemaal rechtvaardig in je leven. Nadat je in een periode hebt gezeten dat je helemaal vast zat. Dus er komt eindelijk een rechtsvaardigheid in je leven. Ik ga een verklaring kaart voor de Wheel of Fortune universum. Voor die grote verandering, die grote verandering die er plaatsvindt in de wereld. En dat doen we even met het kleine tarotdek. Voor die verandering. Dingen die aan het omdraaien zijn. En je hebt de 10 van zwaarden. En je bent ergens helemaal klaar mee. Je zit ook helemaal duidelijk in de situatie dat je alles aan het veranderen bent. Je probeert die oude dingen nog te repareren. Die oude bekers. Je probeert ze opnieuw te lijmen. Maar je bent ergens helemaal klaar mee. Je ziet deze vrouw er ook zitten. Ze heeft haar hand op die doodskop. Iets is helemaal klaar in je leven. En het is niet een beetje klaar mee, je bent er totaal klaar mee. Alles is aan het omdraaien, maar je hebt een doorbraak. Je maakt ergens een doorbraak in, je gaat ergens dwars doorheen.
Dan gaat voor de doorbraak universum. En je hebt de 3 van munten. Je hebt een doorbraak in de 3-eenheid. Jij, je innerlijk zelf, een universe. Want je hebt je doelen heel erg hoog gelegd. Hele mooie energie. Je ziet hier 3 mensen, die zijn kruiken hoog in de boom aan het hangen. Voor een beter doel. Dus je wil iets bereiken in deze wereld en je hebt je doel heel erg hoog gelegd. En je doet dat in de 3-eenheid. Jij, je innerlijk zelf, een universe. Want iets wordt volledig in het licht gezet. In het licht van de universe. Ik begin spontaan te boeren, dus van alles wordt losgelaten. Dus je bent ook ergens helemaal klaar mee. Ik ga eigenlijk voor die doorbraak en iets wat in het licht wordt gezet in het universum. En je hebt de lovers onder de sterrenhemel. Dit is echt pure liefde. Dus je doet iets uit pure liefde. Hele mooie energie. Je ziet die 2 mensen onder de sterrenhemel in de volle liefde met elkaar. Je doet dus iets uit volle liefde. Uit volle liefde heb je een doorbraak gemaakt in je leven. Want je bent het zat. Hè? Je bent zat om elke keer die bekers opnieuw te lijmen. Elke keer moest je het weer opnieuw aanpakken. Elke keer moest je het opnieuw gaan veranderen. En dan ging je proberen alles weer opnieuw te repareren. Klaar gaat voor het repareren nu, hè. En je hebt de 3 van zwaarden. Dat is zo'n mooie energie. En vooral in dit dek is het zo mooi. Je ziet hier een vrouw en die trekt hier een zwaard uit haar lichaam. Dat wil zeggen, je verlost jezelf ergens van. Je maakt een oude pijnhalje weg uit jezelf. En ze trekt dat zwaard uit haar lichaam. Want je bent jezelf aan het repareren. Je bent jezelf weer opnieuw aan het maken. Want je hebt hier de hangman, maar dan in een omgekeerde uitvoering. Je zat helemaal vast in de situatie. Dan gaat voor het vastzitten universum. Je ziet dat die kaart die vliegt eruit. En het is de schildknaap van de munt. Helemaal aan het begin staan. In een nieuwe situatie. Een hele strijdvoldige energie waar je in staat. Want je hebt hier ontevreden zijn. Je was ergens ontevreden over. Je ziet hier een vrouw die heeft alles. Ze heeft geld, ze heeft eten, ze heeft drinken, ze heeft alles. Maar ze is ontevreden over de situatie. Dan de kaart voor de ontevredenheid in het hebben. Die wilde er ook al heel graag uit. Die vloog helemaal weg. En je hebt intuïtie gehad. Dus heel goed luisteren naar je intuïtie. En het is tijd om feest te vieren. Dus je intuïtie vertelt je iets. En daardoor zie je het in één keer helemaal anders. En dan zie je in één keer dat je heel tevreden moet zijn met wat je hebt. Je ziet haar hier zitten. Ze is ontevreden met alle rijkdom. En je hebt je intuïtie. Dus je moet heel goed luisteren naar je intuïtie. En je laat je iets inzien. En daardoor is het tijd om feest te vieren. Hele mooie energie. Dus je krijgt een inzicht van de universe. Dat er iets in je leven is veranderd. Maar dat is allemaal in positieve zin. Want je hebt hier de 5 of Pentacles. Die vrouw die in het licht staat. Hè, is iemand die heel veel heeft meegemaakt. Heel veel dingen heeft ervaren. Ze is hier nu afgebeeld als een zwerver. Maar er zit een witte duif bij. Ze staat in het licht van de universe. En ze biedt de liefde aan. Hele mooie energie. Want in de omgekeerde uitvoering is ze helemaal zwart. Je staat dus in het licht van de universe. We gaan de kaart voor die rijkdom universum. En je hebt hier de wereld. Een hele cyclus is klaar in je leven. Want je hebt een inzicht gekregen van de universe. Wat er gebeurd is in je leven, heeft je totaal veranderd. Maar heeft je nog dichter bij het licht gebracht. De wereld. Want je hebt de rechtvaardigheid. Je krijgt die rechtvaardigheid in je leven. Van de universe. En je hebt de 6 van zwaarden. En de 8 van bekers. En allebei kwamen ze in de omgekeerde uitvoering eruit.
En de 6 van zwaarden is een nieuwe richting opgaan in je leven. Maar dat wil dus zeggen, je blijft dus in die situatie waar je nu bent. En je hebt de 8 van bekers. En de 8 van bekers is ook een nieuwe richting opgaan in je leven. Maar je blijft dus waar je bent. Je gaat niet aan de andere kant, je blijft waar je bent. Hele mooie energie. Dus de universe laat je inzien van waar je nu bent, dat is de juiste plek voor jou. Dat is de juiste plek om nu te zijn. Waarschijnlijk gaat voor de juiste plek in het universum. En dat doen we even met het gewone tarotkdek. En je hebt oprechtvaardigheid, rechtvaardigheid. Ja, ze zijn zo simpel, die universe. Het meest makkelijke is gewoon luisteren naar intuïtie. Je bent op de juiste plek op dit moment. Je staat in het licht van de universe. Een hele cyclus is klaar in je leven. Want je hebt hier de 4 van bekers. Je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. Hele mooie energie. Dus je krijgt een nieuwe beker in je leven. Dus een nieuwe cyclus die gaat te beginnen in je leven. Want je staat nu in het licht van de universe. De universe heeft je in laten zien waar je nu bent, dat je daar heel tevreden over mag zijn. En dan sta je een feest te vieren. Want je hebt een inzicht gekregen van je intuïtie. En je hebt nog een keer de 3 van Pentacles. Je staat in de 3 eenheid. Jij, je innerlijk zelf en de universe. Dus een hele sterke energie die om je heen hangt. Omdat je in die 3 eenheid staat. In die 3 eenheid van de universe. Want je zat helemaal vast in een situatie. Maar je bent nu vrij. En je hebt een nieuw begin in je leven. En helemaal in de 3 eenheid. En je hebt hier de ridder van de munt. En de ridder van de munt is normaal dat je op een kruispunt staat en je alles van links, van rechts, van boven en onder bekijkt. Maar je hebt een omgekeerde uitvoering. Dus het is nu tijd om snel vooruit te gaan. Snel nieuwe dingen te gaan ontdekken in je leven. Want je gaat niet meer opnieuw die bekers lijmen. Nee, je hebt jezelf bevrijd ergens van. Je hebt dat zwaard uit je lichaam getrokken. Je hebt een pijn uit je leven weggehaald. Slaan ik af voor de healing. Hè? En je hebt hier de 6 van bekers. De soulmate card. Met iets ervaar je de pure liefde. De pure liefde. Je ervaart de pure liefde in je leven. De soulmate card. Als je de pure liefde met jezelf ervaart, ja, dan sta je zo ontzettend sterk. Dan sta je in de kracht van de universe. In de 3 eenheid. Want je hebt iets in het licht gezet. Iets is totaal veranderd in je leven. Want je staat het en je doet het allemaal uit pure liefde. En je hebt de 8 van zwaarden. Blindelings vertrouwen hebben op de universe. Zo'n mooie energie. Als je blindelings vertrouwen hebt op de universe, ja, dan word je geleid door de universe. Dan nemen ze elke keer jou aan de hand en dan brengen ze jou naar de plek waar je hoort te zijn. Je wordt dus ergens naartoe geleid. Wat voor jou de beste plek is. Maar je hebt een doorbraak in je leven. Een hele grote doorbraak in de 3 eenheid. Jij, je innerlijk zelf en de universe. Doordat je blindelings vertrouwt op de universe. En je hebt de 10 van staaf. Loslaten. Dus je laat iets los. Want je had het hier al, de 10 van zwaarden. En daar ergens helemaal klaar mee zijn. En je laat dat nou los. Dus je bent klaar met iets en je laat het gaan. Je laat het los. Je geeft het terug aan de universe. Je ziet hier een man en die tilt een hele grote last naar huis. En dat doet hij elke dag. En het is tijd om die last te laten gaan. Want je gaat ergens erheen. Je hebt een doorbraak in je leven. En je hebt de Wheel of Fortune. Alles is aan het omdraaien. Omdat je ergens helemaal klaar mee bent. En je laat het nou los. En je hebt hier de dwaas. Een nieuw begin in je leven. Je staat helemaal aan het begin. Vol zelfvertrouwen begin je die nieuwe weg. En je ziet deze man hier gaan. Hij heeft 2 verschillende schoenen aan. We zeggen, je kan alle kanten op. Waar je maar naartoe wil.
Hij heeft de bloemetjes al. Dus je ziet alles wat er om je heen gebeurt. En hij heeft een heel klein tasje bij zich. Daar zit de wijsheid en de kennis in. Die neem je mee op je pad. Dat is kaart nummer 0. Helemaal aan het begin staan. Een nieuw leven beginnen. De zon die komt ook op hier. Een nieuwe dag breekt aan in je leven. Prachtige energie. Ik wil graag nog een kaartje universum en dat doen we even met Oracle Vision. Dat is van de deck. En je hebt de bol. Oh, de prachtige energie. En het is tijd om uit te breken. Het is tijd om iets volledig nieuws te gaan doen in je leven. Je hebt hier de dwaas en je hebt hier de bol. Zo'n mooie energie. Je ziet hier de bol en die bol die knapt. Je bent ergens helemaal klaar mee en je gaat een volledige nieuwe weg bewandelen in je leven. Prachtige energie. Je ziet hier ook Pinocchio erbij. Allerlei dingen die er om je heen gebeurd zijn. Je ziet nu de leugens ervan in. En je gaat een hele nieuwe stap maken in je leven. Helemaal voor jezelf in de drie-eenheid. Want je hebt jezelf bevrijd. Je hebt jezelf ergens van bevrijd. Die nieuwe kracht, die staat in de kracht van het universe. In de drie-eenheid. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.